vandaag ook weer hier in de Herengewaard. Ja, mensen gaan helemaal uit hun dak als jullie twee op het podium staan. Wat is nou het geheim na zoveel jaar van Jan en Annie? Dat moet ik beantwoorden, dit. Nee, nee, maar je punt is, het is natuurlijk, op een of andere manier blijkt er een uitstraling te zijn die wij hebben. En ja, daar maken we natuurlijk ook gebruik van. En maar het is, ik denk dat het simpel is, als je iets leuk vindt, dan straal je dat ook uit. En dan vinden mensen dat leuk, denk ik. Ja, want jullie zomer, hoe ziet dat eruit? Is dat nu zometeen deze zomer hard werken? Of is er nog een beetje vrije tijd? Nee, we gaan in de zomer op vakantie. Ja, wij zijn dan toch wel weer anders dan andere artiesten. En wij hebben natuurlijk kinderen en kleinkinderen. Dus daar moeten we nou weer rekening mee houden. Want mijn zoon zit natuurlijk ook nog op school, dus die gaat op vakantie. En ik wil gelijk met mijn zoon. Ik ga niet als mijn zoon terug is, ga ik weer op vakantie. Dus nee, wij gaan weg met de zomer. Waar ga je naartoe, Annie? Amerika ga ik. Ja. Amerika? Ja, ik ben helemaal Amerika-freak. Ik heb al de Westkust gehad en ik ga nu naar Boston en Philadelphia. Ga ik naar de Amish. Ja, geweldig. En huren jullie dan een camper? Of, Nee, auto. En Jan, hoe zit het bij jou, jouw vakantie? Heel saai. Ik ga altijd weer naar hetzelfde Italië. Eigenlijk naar hetzelfde hotel. Ik heb nu wel een kleine verandering aangepast. Ik ga nu eerst naar een wellnesshotel. En ik hoop dat die kok heel slecht kookt. Dat die buikspieren van mij wat krimpen. En daarna ga ik Annie ziet gewoon dit doen. Nee, het gaat echt gebeuren, Annie. Jij ziet echt die blokjes komen allemaal weer terug. Ik probeer het vet eraf te werken. Ik ga mijn best doen. Ik ga hardlopen in de Pyreneeën en noem maar op. Wil je er goed uit blijven zien? En dat is de noodzaak op een podium. En Annie is de magerste zangeres van de wereld. Dus als ik daarnaast sta, kom ik altijd al als een dikkerd over. Dus ik moet er echt alles aan doen. En dat ga ik ook doen. Ik ben nu voor het eerst in mijn leven bij een diëtiste. En ik heb een aantal dingen gezworen dat ik dat niet meer ga doen. Onder andere wit brood eten. Dat deed ik nog steeds. Nou, het is bekend natuurlijk dat wit brood wordt gist pas in je buik. Niet bij de bakker, maar bij je buik. Dus ja, als ik daarmee stop, scheelt dat al enorm.